Komende vreed is het 4 juli en zaterdag 6 juli. Dan er weer de Loorden Helrun in Veewoorden en in Veewasterbal. Bij ons in de studio zitten Wietse Veenstra en Ipe de Haan. En zij zijn beide van de organisatie Stichting Loorden Helrun. Man, goeiemiddag en welkom. Nou, goeiemiddag. Goeiemiddag. Ja, misschien even in het kwart van waar het nog net wieten. Kan je je bijna niet voorstellen, wordt dit Loorden Helrun? Ipe? Ibrahim Brandlos. Nou, het is we nemen het wel een funrun, maar het lijkt het wel heel wat op een survival run. Maar er zit ook wel wat onderdeeltjes in, zoals een puzzel en wat lichtere dingen. Maar het had wel heel veel van een soort survival run. Ja, oké. Dus voor degenen die het net weten, survival run in Veewoorden en Veewasterbal. Nijweken vreed en zaterdag 2 dagen. We hebben 2 dagen. We hebben 2 dagen, omdat voor de vreters hebben we dat voor de jeugd. En voor de zaterdags hebben we dan de senioren. Oké, want je hebt dat verdeeld. Of zit het er volop in je dij? Ja. De laatste jaren is je wel dat de Loorden Helrun wel behoorlijk populair is in Veewoorden en omkreten. Ja. En dat maakt het eigenlijk dat vreeds hebben 90 teams van 4 deelnemers. Dus dat houdt in dat er 450 binnen. En de zaterdags hebben we dan ook 90 teams. En dat ben ik 4 mensen. En dat ben ik 90 teams, dus dat ben ik 450 mensen. Ja, dus er is in die zin een soort belangstelling, want er zit wel op de 1000 man. Ja, zeker. Ja. Die had dan ook altijd een voorinschrijving in de tweede weekend van april. En dan de laatste jaren zullen we bij welk in peerhoerkes bij wel vol. Dus nou, meestal ken ik net niet schreeuwen, ja, het is een weekend vol, maar dat gaat niet meer lukken nou. Nee, klopt. Nee, we zijn eigenlijk op hetzelfde rij vol. Hè? Dat is eigenlijk uniek. Dit hier voor het eerst dat de voorinschrijving eigenlijk... 10 is de voorinschrijving eigenlijk vol. En daarna gooien we eigenlijk online. Nou, toen winnen er een paar plakjes vrij. Dus het is ontzettend populair. Maar op een gegeven moment zit je aan de max. Ja. Ja, want meer kun je natuurlijk. En dat heeft de meisje met een parcours waarschijnlijk. De ruimte die is herst. Nou ja, daar zijn al die regels, veiligheid en nemen. Vrijwilligers, want die wil je ook net. Met zijn hele dij zitten. En dat wil je ook net. En 2 dagen is kijk, wat de volle voor huis. Ja. Dus het is mooi zo. Ben er ook speciale voorwaarden om zijn team samen te stellen? Mixed teams of hoe heet dat? Leeftijd? Of ben er kwalificatie eisen? Wat moet ik zeggen? Zeker. Wie er ben, moet er natuurlijk 1 begeleider bij wijzen. En in een bepaalde leeftijd. Dus, en bij de ouderen hebben we het leuke effect erin dat er minimaal 1 dame in zit. Dus van de 4 deelnemers moet er minimaal 1 vrouw in zitten. Maar 1 vrouw? Nou, maar je hebt 4 vrouwen. Oké, ja, dat is de ondergrens. Ja, dus 1 is de ondergrens. Ja. En dat is toch wel, daar ben je denk ik wel de enige in die dat zo doet. Nee, mijn weten wel. En dat is ooit betocht. Omdat er eigenlijk alleen maar activiteit min van man. En toen hadden ze op een gegeven moment degene die de eerste edities die had zijn van we moeten iets voor vrouwen bedenken. Dus laten we het zo doen dat we minimaal 1 dame erin doen. Dan we vrouwen meer betrokken bij de activiteiten. Ja. En dat hebben ze houden. Snap ik. Want ja, goed. Ja, het gaat een beetje misschien op krachten. Dat is wat we krijgen. Maar de samenstelling natuurlijk is mooier als er en vrouwen en man binnen. En zeker. Ik denk dat er een vrouw sneller door het hele parcours verleden dan ik in. Maar, nou, er zijn vrouwen die houden wie net binnen. Nee. Want het is wel recreatief. Maar er zit natuurlijk ook een soort mensen die er misschien wel als hobby doen. Nou, dat is wel leuk. In principe ben we, wat Iep in het begin al zei, we zijn een funrun. Dus we zijn voor en door het dorp. En we willen eigenlijk laagdrempelig wijzen en blowen, zodat de pruttenmeesken deelnemen kunnen aan deze survival run. Ja. Maar we zien ook dat doorgewinterde survivalaars dit ook een heel leuk parcours vinden. Omdat we zien wel elke keer een aantal mensen die behoorlijk goed zijn in deze sport. Maar die het toch heel leuk vinden om ook deel te nemen aan onze run. Ja, maar er zit geen wedstrijdelement in. Het is recreatief. Op zaterdag hebben we wel een wedstrijdelement. Okay. Dus dan wordt het jureerd. Dus dan krijgen ze punten per hindernis. En de tier natuurlijk. Dus hoe snel je bent, daar krijg je punten voor. Dus zaterdag zit er zeker een prijs te winnen. Dus dan hebben we echt een eerste en tweede, derde prijs. Maar ja, het is altijd mooi dat de snelste dan er ongeveer dik een hoer. En de langzaamste voor jou een hele hoor. Dus dan weet je het verschil ongeveer. Ja. En dan ben ik gewoon in het onderwijs nemen rustig weer dieten. Die zet even trouwens bij Dogeloek. En die had een heel mooi outfit aan. En dat is natuurlijk ook prachtig. Ja. Dus voor iedereen. Het verhaal is natuurlijk echt schitterend. Ja. Net al in de wedstrijd. Maar hoeveel hindernissen binnen? Voor de Bernum ongeveer 24 en voor de volwassenen een 30.
Oké, dat ben best een soort dus. Ja. Ja, oké. Maar- En ik, ja? Maar ik daarop inhekje wat ik correct zei over de prijzen. Elke keer hebben we een originaliteitsprijs. En dat dit er al komt van waar dan het mooist verkleid is. Oh ja. Nou ja, nou op radio ben is misschien goed om dat even extra Even nadrukken. onder aandacht te brengen. Ja. Dat waar het meest ludieke kledij on had, ja, die wint echt een prachtige prijs. Ja. Vind ik zeker. zelf. Dus Ja. En dat is ook mooi om te zien, hè? Dat ik gewoon verklaard ben en die had daar Ja. tijd en aandacht aan besteed. En dat jouw vrijwilligers is natuurlijk ook prachtig in. Dat er van de gekste outfits komen model. Nou ja, dat jouwt ook een stukje sfeer onder hun. Hè? Ja, precies. Dat is ook een product van de gezelligheid. hè. Ja, zeker, En zeker. dat is eigenlijk het grootste, misschien hoe werkt om dit Sandai. En ja, er zijn natuurlijk ook mensen die kwartier dat ik even zetten willen. Maar daar is niks mis bij. Nou, zeiden we al, of we hier trouwen dat het 15e editie is dit hier. Nou, wat speciaals zijn met speciale dingen of inbouwd? Of wat, Zeker. hoe schrik je hem er aan te doen? Nou, we hadden een heel mooi potje van het Minskipfonds gekregen. En daar toch zetten we nou een hele spectaculaire eindhindernisdeel. Dat is toevallig Joep, maar we gaan te bouwen. Dat wordt een glierbaan van zo'n meter heeg. En die komt in het spoorpark. Hè, dus dat is echt de eindhindernis. En we hopen zaterdag Jan af te sluiten met een hele mooie vuurwerkshow. Oké. En dat is om Jelve Tolven, weet je toch? Ja, je half vertolven of kwartier vertolven. Maar rond die tijd. Ja, maar binnen de laatste renners binnen? Of de laatste heel lang. Nee, wel die bij Ja, jou binnen. ja, Ja, oké, ik denk. We beginnen maar eens om. Ja, dat is dus een regisseur die stelt nou even de vinger omheen. Dat betekent dat we serie maken. Oh, ja, gas, hè? nou had ik het kwaad. We beginnen maar eens. We beginnen de Vrede Jonnes is vanaf 6 uur Ja. voor de jeugd. En dan sluiten we de run om 9 uur. Oké, En dan is het zaterdag is de run begint dan om 11:30. ja. En dan hebben we vaak dat we oerig 11:06 binnen dan de laatste binnen. Dan hebben we de prijsuitreiking. Ja. En dan hebben we altijd even achterna of na de run hebben we altijd even iets feestje. Oké, dus dat is een soort held in trek. Ja, Ja. zeker. En we hadden een paar leuke... we hebben maar begonnen binnen. Hè, dus een paar hindernissen daar we echt mijn start binnen. Die komen ook weer rond met het parcours. Oké, Dus dat is ook wel een mooi. stukje terugblik naar het eerste jaar. Ja, want er wordt weer eigenlijk een vraag van mij. En nog even kwart, want we zien het om de tijd. Maar 15 jaar, is er een soort verhoor in de 15 jaar? Het is waarschijnlijk groter worden, maar kun je een van je dat in kwart nog vertellen? Ik denk niet dat we hoe vertellen in. Ja, Het is Is ontzettend er al voor- begin ik al beluts? Nee, ik ben er heel wijs ongeveer Oké, in kan. ja. Ik ben al een aantal die halve 15 edities aanwezig geweest. Nou ja, wat was Sjoen haast in het begin moesten ze teams vregen. Huurden ze al het materiaal. Dus wie het vooral opblaasactiviteiten, opblaashindernissen. Tot hier en hin hebben we een grote bouwploeg ontwikkeld. We zijn echt wel een stuk professioneler worden. Ook in het bestuur, sponsorcommissie. De run had een explosieve groei te maken. En we gaan een heel pruttig materiaal hebben inmiddels zelf. Dus we hadden een knoopcursus. Dus met prutte bouwers die kennen knoopjes. Zodat we van hout en touw en net en al je mooie hindernissen kunnen bouwen. Die we heel gauw kunnen bouwen. Maar ook heel gauw weer af kunnen breken. Dus ja, er ben een heel prutte ding. En binnen echt is zich enorm ontwikkeld door hierin. We zijn met 10 teams begonnen en we zitten nu op 90 teams. Ja. En we hadden denk ik een begrutting van misschien toersdeuren. Nu zitten we over de 20 toersdeuren op een begrutting. Wat we een kosten kwijt binnen. En dus ja, dat zei denk ik ook al hoe de run groeit is. Mannen, ik wil je bedanken voor je komst en je taaljochting. Ipe de Haan en Wietse Veenstra van de organisatie van Loren Helrun 2024. En dat is Nijweke Vreed en Nijweke Zaderie. En kom iedereen om, in zoekzeden.